Dus Zubeldia van achteruit. Ja, Kirchen en Zubeldia. 13e en 14e in het klassement. He. Gescheiden door 1 minuut en 1 seconde. Die gaan een paar plaatsen opschuiven. Die gaan de top 10 binnenkomen. Vooral ten koste van Popovic. Hier Bogert nog altijd. Nog altijd. En daar gaat Contador. En dan is er onmiddellijk de kwieke reactie van de gele trui van Rasmussen. Contador. Het is super om naar te kijken. Hè? En heeft Leipheimer toch wel een klein beetje verrast. Hè? Leipheimer past. En Cadel Evans op en over Leipheimer. Hij weet niet goed wat hij moet doen. Het spat nu toch nog uiteen. Maar kijk, dan schakelt hij bij. En dan gaat hij op de macht op en over Contador. Of gaat hij aan het wiel blijven plakken? Hij gaat aan het wiel blijven plakken. Voilà. Hij gaat er zich toe beperken, denk ik. Hallo, jongens. Gaat hem doorrijden. Wees eens braaf. Ik denk dat hij in staat is om erop, erover te klippen. Is het vooral te kijken waar blijft de rest. Hij probeert nu Contador uit zijn kot te lokken. Nogmaals een bewijs dat hier de betere klimmers bezig zijn. Ja. Met voorsprong. Ze houden nu weer wat in. Maar het is mooi om te zien. En hier Bogert. Mag het? Een soort van eresaluut. Aan de werkman van de dag. Prijs van de strijdlust. Waarom niet? En nog eens. Nog eens Contador. Ze waren toch maar beter met hun camera hierop gebleven. Contador legt hem nog eens aan het trekkertje. Maar hij blijft weer staan. Het is wel een stukje moeilijker nu, maar hij blijft er nu wel dichterbij. Ja, maar zoals we daarnet Johan Brunel al hoorden zeggen, toch proberen om een beetje een afstand te nemen. Hoe Contador afstand nemen, niet verder afstand nemen van Cadel Evans. En hem wakker houden, hè? Ja. En hem blijven onder druk zetten. En in het vorige beeld zagen we helemaal achteraan Kleuden komen met Cadel Evans, dacht ik. De vraag is, hoe ver zijn die mannen? We gaan het direct zien. Het is niet onbelangrijk dat die dat weer herstellen. Want als deze twee nog wat verder wegrijden, dan wordt die tijdrit een steeds groter probleem. Dat is een vlakkere tijdrit. Die moet iemand als Kleuden en Cadel Evans nog iets beter liggen dan deze twee. Ja, wat toch wel. En nog eens. Eens kijken welke versnelling ik stond, want ik zie de dag allemaal zo goed niet. El Dinamitero. Motor weg. Maar hij blijft reageren. En toch heb je voortdurend de indruk dat er een moment komt dat hij gaat kraken. Nu bijvoorbeeld. Ja. Nu bijvoorbeeld. Is dit het moment? Het hangt natuurlijk in grote mate van, van Berken af daar van voor. Hè? Ja, maar hij gaat zich neerzetten. Dat hij zich neerzet. 10 meter. Maar hij moet natuurlijk ook op de tanden bijten. Ja, hij is 24. Hè? Hij houdt hem natuurlijk nog altijd in het vizier. Het is wel een tikske. Ja. Het is een tikske. Dit is veelbelovend voor het vuurwerk straks op de Obisk. Met al zijn ervaring gaat hij hem nog wel terugpakken, denk ik. Hier, kijk. Rasmussen, binnenkant bocht, Wolpsen ernaartoe. Maar nu nog eens Contador. En nu? Ja, maar dat is ook dat is voor 30 meters. Maar in ieder geval, duidelijk blijkgevend van zeker de gelijke te zijn bergop van Rasmussen. Hij blijft wel lekker doorzitten. Spektakel. We hebben er lang moeten op wachten, maar we krijgen het nu wel. Hij kijkt en hij ziet hem. En boven de schade opmeten, hè? Cadel Evans, Leipheimer, Kleuden, Sastre, Kasjeskin. En Rasmussen gaat nu zelf naar de kop. Ja, maar dat is meer om de boel stil te leggen, dan om gaten te maken. Zo. Mentaal niet onbelangrijk. Gaan op kop rijden. Als het publiek dicht genoeg komt, kan hij niet demareren. En ik denk ook dat ze dicht genoeg bij de top zijn. En gaat de kleine Madrileen dat nu nog eens doen? Ik denk dat het goed geweest is. En zit hier nu de opvolger van Indurain? En zou het niet beter zijn voor de toekomst van de wielrennerij? Dat komt dat door de toerwind? Oh, mag van mij. Hup, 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 hup. Weg, mannen, weg. Hij is weer daar. Zegt nu zelf, dat wil een mens toch zien, hè? Dat wil een mens toch zien. Als daar nog een beetje meer duurvermogen opkomt... Oh, hij gaat er zo van wegkletsen. En ze komen daar dik in de shit, hè? Oh, la, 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 la. Maar ze komen wel daar terug bij een aantal gelosten... die weggereden zijn en die ondertussen al lang uit het beeld... Henke Pie wordt daarin gelopen... vergeten waren. Ja, en George gaat er nog een lap op geven nu. Die gaat Contador meenemen in de afdaling. Ja. En op die manier de tijdrijders voor schut zetten. Voilà. Nu zorgen voor een strakke afdaling. Op die manier de tijdrijders... Schaakmat? Of gewoon schaak?
verandert niks tussen de twee voorlopig. Hè. Contador voorlopig nog altijd op 2 minuten 23. Wel meer afstand nemen van ene Kedel Evans, Leipheimer, Kleuden en anderen. Daar gaat het vooral om. Vraag is, waar zitten die mannen? Boven zien we daar iets van. Daar gaat het vooral om en dat gaat moeizaam. En Bogert hierbij. Dat is een veegteken voor Kedel Evans en Leipheimer en Kleuden. De tijdrijders van wie wij verwachten, ze gaan in die twee lange tijdritten dit slag thuis halen. Ja, ja. En Sastre parkeren. Het ziet er steeds somberder uit. En er moeten mannen komen in de afdaling. En somber ook het gedrag van de motoren en de organisatie. Het is wangedrag. Dat moeten ze voorzien, hè. Ze moeten daar zorgen dat ze weg kunnen, uiteraard met dat publiek daarboven. Moeilijk te regelen. De laatste sprong van Contador is afgeremd door die wagens en die motoren. Ja, maar ze gaan er hier nog een minuut bij aan een broek krijgen, Michel. Zelfs met die afdaling van Inkepie erbij. Zelfs in de Tour gebeurt het.